Morgen is het NK Marathon in Grains. De ploeg van Jillet Annema is favoriet voor de titel. Een reportage van verslagjouwer Roelof de Vries. Juster bij de training op Tialf joggen we naar de baan. Maar werd week joggen geen Jorrit Bergsma. Wat is het probleem? Kietenpoepen puien. Wat? Kietenpoepen puien. Zie ik dus. Skieten, poepen, spuien. Griep. Dat wordt Romeinske volledig onterecht altijd als griep aanduidt. Ja, ik ben net een kenner op dat gebied, dat denk ik wel. Nou, ik weet net dat ik kenner ben, maar de koortsen die met dit soort ziektes gepaard zijn, wie ze net op griep, zeg maar. Nee, dus dat is al wat je, dat wist dan net. Nee, dat weet je niet. Nee. Bergsma is koosheffer, maar misschien wel eens net eens een van de echte grote favorieten. Die zitten vol bij zijnzelfde ploeg. Ze had Annema Disseman. Vaak als het NK nou won. 4 keer op kunstdiers. En wie had de meeste titels? Die heb ik. Dus Bisto, dan stink ik dan de grote favoriet. Ja, dat zei iedereen, maar... Ja, zou iedereen dat, ja? Nou ja, iedereen. Het is wel volle meesten, dus... maar ja, je moet het altijd nog wel even doen. En er zijn nog een soort goede oren die dus, denk ik. Maar er binnen meer grote kanshavers in de Aware Fonterra ploeg van Jillet Annema. Bob de Vries, Ingmar Bergsma, Erik-Jan Kooijman en daarmee doch je eens al die oren in die ploeg nog te kwart. Maar wat de dwaan, maar zo'n goede ploeg. Nee, de tactiek is dat de wedstrijd list en dat we dan wel joggen dat er op een gegeven moment een situatie is die winnend is, dan proberen ze die te versterken. Nog een naïef watskip. Ja, zie je het levensgeluk. Bedankt, dankjewel.